Een grote verrassing is het niet. Hugo de Jonge wordt de nieuwe commissaris van de Koning in Zeeland. Toen ik het profiel zag en toen ik zag dat ze een commissaris zochten die ook echt in Den Haag op de deuren bonst, een ambassadeur is voor de provincie, dacht ik dit is iets voor mij, dit wil ik heel graag doen. En verder in deze uitzending. Geen treinen, wel een nieuwe bus. En ontslagen bij Middelburgs bouwbedrijf. Goedenavond. Hij blijft. Hugo de Jonge is ook de komende jaren commissaris van de Koning. Statenleden zijn gecharmeerd geraakt van de Jonge, die zich veel meer laat zien dan zijn voorganger. En zo stond het ook in de profielschets voor een nieuwe commissaris. Toen ik zag dat ze een commissaris zochten die ook echt in Den Haag op de deuren bonst, een ambassadeur is voor de provincie, dacht ik dit is iets voor mij, dit wil ik heel graag doen. En wat maakt het werk zo leuk? Dat je op mag komen voor Zeeland, op mag komen voor de Zeeuwen. Dat je het verhaal over het voetlicht mag brengen in Den Haag. Dat je uit mag leggen waarom Zeeland eigenlijk zo'n geweldig kansrijke provincie is. Maar dat het Rijk wel over de brug moet komen om ook echt in Zeeland te investeren. Ja, dat vind ik ongelooflijk mooi om te mogen doen. Het is mooi om voor Zeeland te werken. Misschien is dat wel extra zo als je er bent geboren, als je er bent opgegroeid. Met dat Zeeland aan de slag gaan, dat is prachtig om te mogen doen. Zag u het ook echt als een proefperiode? Nee, dat niet. Ik ben natuurlijk gewoon aan het waarnemerschap begonnen omdat de minister mij daarvoor vroeg en omdat me dat mooi leek om te doen. Maar ik ben niet begonnen aan het waarnemerschap met het idee eens eventjes uitproberen of het wat voor me is. Of met het idee van misschien ga ik het wel voor het echtje doen. Dat idee is pas eigenlijk in de loop der tijd ontstaan. De liefde is een beetje gegroeid. Eigenlijk wel, ja. Eigenlijk wel. Zo zou je het kunnen zeggen. Hugo de Jonge werd gisteravond tijdens een besloten vergadering op het provinciehuis voorgedragen door de Vertrouwenscommissie. Die voordracht kreeg de steun van de statenleden. Over hoe dat precies ging, mogen ze niet zeggen. Was het een verrassing voor u? Daar kan ik geen uitspraak over doen. Hugo is wel iemand die met de vuist op tafel kan slaan en ook wel het juiste netwerk heeft in Den Haag om toch dingen gedaan te krijgen daar die nodig zijn voor Zeeland. Ik feliciteer hem van harte. Ik ben blij dat we een kandidaat gevonden hebben die voorgedragen kan worden. Het enthousiasme was voor iedereen overduidelijk. En aan de andere kant heeft hij waarschijnlijk zelf ook wel gemerkt dat het ambt van commissaris van de Koning net iets anders is dan minister zijn. Dus in dat opzicht heeft hij ook vast en zeker ervaren dat er een paar dingen anders zijn. Maar dat enthousiasme en voor Zeeland, dat was heel overduidelijk. De kandidaat wordt voorgedragen en daar hebben we te doen en mee te doen. En ik heb liever dat de bevolking rechtstreeks de commissaris kan kiezen. We vroegen natuurlijk ook nog aan de Zeeuwen wat zij vinden van Hugo de Jonge als de nieuwe commissaris. Geweldig. Ja, ik ook. Ja, hartstikke fijn. Hij heeft ervaring opgedaan de laatste maanden al. Ja, ik ben er wel blij mee. Ingang in Den Haag heeft hij natuurlijk. Persoonlijk vind ik het een hele aimabele meneer. En ik denk dat het voor Middelburg en voor Zeeland aan zich natuurlijk een hele goede commissaris van de Koning zal zijn. Alleen denk ik dat hij wat minder de rol van politicus moet spelen en meer de rol van commissaris. Hij is overal bij, dat vind ik prima, maar het gaat niet om het gaat om het ambt van commissaris van de Koningin. Dat is toch meer ambtelijk dan een showman. In de studio politiek verslaggever Nadia Berkelder. Ja, Nadia, een verrassing was het inderdaad niet, hè? Nee, de Staten hebben natuurlijk zelf die profielschets opgesteld. Een beschrijving waaraan de commissaris moet voldoen. En die was echt geschreven op Hugo de Jonge. Ze zochten iemand met ambitie, iemand die Zeeland op de kaart kan zetten. En dat doet hij natuurlijk. En weet jij wie er verder nog gesolliciteerd heeft? Nee, dat wordt zorgvuldig geheim gehouden. Het was natuurlijk ook niet voor niks dat gisteren die vergadering achter gesloten deuren was. Statenleden moesten zelfs hun telefoon inleveren om maar te voorkomen dat die namen niet zouden uitlekken. Nou, dat is dus gelukt. Wanneer begint Hugo de Jonge nou als echte vaste commissaris van de Koning? Zijn eerste vergadering is in september en dat is dan ongeveer een jaar nadat hij als waarnemer begonnen is. We gaan het zien, dankjewel. Chagrijnige scholieren, verwarde mensen en een teleurgestelde restauranteigenaar. Er reden vandaag geen treinen door een staking van het NS-personeel. Maar het was ook de dag van een primeur in het Zeeuwse openbaar vervoer. Op en rondom het station van Goes was vanochtend bijna niemand te zien. Een paar mensen pakten met frisse tegenzin de bus. Maar het was pas echt een taaie ochtend voor deze winkelmanager. Zijn restaurant, naast het station, ging na een wekenlange verbouwing precies vandaag weer open.
Wat eigenlijk een feestelijke opening had moeten zijn met een hoop drukte, is inderdaad iets anders geworden. Balen? Ja, dat is het zeker. Vanaf 4 uur 's ochtends hielden de treinen op met rijden. En daardoor zat hij niet alleen zonder klanten, hij moest ook nog eens alles in zijn eentje doen. Ook collega's die vandaag zouden hem helpen met het opbouwen en alle andere zaken die erom bij horen, die konden vandaag niet naar het werk toe komen, omdat ze inderdaad met de trein moeten komen. En die rijden morgenochtend pas weer. En daarom was het contrast vandaag groot tussen Goes en Terneuzen. Daar konden mensen voor het eerst mee met de Flixbus. Deze enthousiasteling kon op dat heugelijke moment niet langer wachten. Heeft u er zin in? Ja, ik wel hoor. De eerste bus die wacht ik op. Ik wil naar het plaatje van die Flixbus die hier vertrekt. Ja. U gaat een foto maken? Ja, zeker de weten. Met deze Flixbus kunnen Terneuzenaren rechtstreeks naar onder meer Amsterdam voor maar €14. Opvallend is dat de terugreis duurder is. Oh, daar. Moet je dan kruipen naar de neus? Volgens Flix heeft dat onder andere te maken met hoe vol de bus zit. In Terneuzen was er weinig animo. Maar ondanks dat is er wel een mooie foto gemaakt. Mooie foto. Ja, zeker toch? Ja, viraal hè? In de loop van vandaag werd duidelijk dat ook aanstaande dinsdag geen treinen rijden in dit deel van het land. Ook dan wordt er gestaakt, meldt de NS. Scheldebouw in Middelburg stopt met het productiegedeelte van het bedrijf. Ongeveer 75 mensen komen op straat te staan. In totaal werken er 180 mensen. Scheldebouw is een bouwbedrijf dat gespecialiseerd is in gevel- en dakconstructies. Aan de Herculesweg in Middelburg staat een grote productiehal waar de gevels gemaakt worden. Het productiegedeelte gaat dicht, zegt het bedrijf, omdat het te weinig werk is. Volgens vakbond FNV komt het nieuws hard aan bij de 75 medewerkers. En de vakbond verwacht niet dat er andere functies voor hen zijn binnen Scheldebouw. De huizenprijzen in Zeeland zijn in het eerste kwartaal van dit jaar het sterkst gestegen in de gemeente Tholen. De prijzen gingen er met 12% omhoog. Goes zit daar net onder met 11,6%. In alle gemeenten stegen de prijzen, maar de laagste stijging was in de gemeente Terneuzen, 2,9%. Files aan het begin van de A58 bij Vlissingen vanmiddag. Een camper belandde op de verkeerde weghelft op de Sloeweg. De bestuurder raakte onwel, zegt de politie. De camper reed dwars door de middenberm en kwam als spookrijder op de andere banen terecht. 4 auto's liepen schade op. Ambulancepersoneel heeft de bestuurder van de camper geholpen en verder raakte niemand gewond. De provincie start een pilot om de eeuwenoude Zeeuwse traditie zeegroenten snijden een nieuwe impuls te geven. Door steeds strengere natuurregels zijn er steeds minder plekken waar je zeegroenten zoals zeekraal en lamsoor mag snijden. De proef van de provincie is bij attractiepark Neeltje Jans. Hier langs de Oosterschelde groeit het volop. Zeekraal, een stuk hartstikke lekker, maar het is verboden om te plukken op heel veel plekken, omdat het Natura 2000 gebieden zijn. Maar hier aan de rand van Neeltje Jans is dat niet en groeit het volop. Iemand van Nationaal Park Oosterschelde die was hier op locatie en die zag dit prachtige zeekraalveld. En die zei, daar is binnen de provincie een groot tekort aan. Kunnen we niet eens kijken of we met de provincie kunnen regelen dat mensen hier kunnen komen zeekraal snijden? Eigenlijk bij toeval werd dit veld dus ontdekt als een nieuwe locatie om zeekraal te snijden. De provincie Zeeland is er maar al te blij mee. Ja, heel erg blij. Het is geen Natura 2000 gebied en het is een gebied wat ruimte biedt voor de zeegroentesnijders om frank en vrij hier te kunnen snijden. Ieder jaar worden er maximaal zo'n 280 vergunningen uitgegeven om zeekraal te snijden. Terwijl er zo'n 500 mensen ieder jaar op de lijst staan. Een extra locatie om te snijden is volgens de provincie dus zeer welkom. Nou ja, we hebben al van oudsher dat mensen zeekraal snijden. Dus het is echt verankerd in de Zeeuwse cultuur. En het is echt een soort traditie geworden. En alle tradities die in Zeeland belangrijk zijn, die moeten we omarmen en vast blijven houden. Vroeger deden de arme mensen dat ook al. Kijk, zeekraal dat groeit gewoon natuurlijk. Wij doen hier in principe zelf ook helemaal niks aan het zeekraal. Het groeit hier gewoon. Dat is al jaren zo. En vroeger waren vooral de armere mensen die zelf zeekraal gingen snijden als soort van gratis groente om 's avonds te kunnen eten. Dus dat is echt iets wat heel wat jaren teruggaat.
Door steeds strengere natuurregelgeving is het op steeds minder plekken mogelijk om zeekraal te snijden. Nou ja, de regelgeving die maakt dat het in het gedrang is gekomen is de vogel- en habitatrichtlijn. We moeten goed zorgen voor de natuur, we moeten goed zorgen voor de vogels die hier kunnen broeden. Met name in de Natura 2000 gebieden. En als dat in het gedrang komt, betekent het dat we minder zeegroenten mogelijkerwijs kunnen snijden. Dus we moeten echt zoeken naar balans tussen de natuur en balans tussen de zeegroentensnijders. En die moeten elkaar zien te vinden. Dit stuk strand aan de rand van Eeltje Jans valt net buiten het Natura 2000 gebied. Maar toch mogen alleen mensen met een vergunning hier snijden. Mensen die kunnen met een vergunning zich aanmelden. Bezoekers kunnen hier aan het einde van de dag, dus tegen de tijd dat wij gesloten zijn, kunnen ze hier zeekraal komen snijden. Mensen zijn hier gewoon welkom om dat te komen doen met een vergunning. Dus ik ben heel benieuwd hoeveel mensen daar gebruik van gaan maken. Ondertussen zoekt de provincie nog naar meer gebieden. Als dit een succes wordt, willen we dit graag verlengen. Het is nu voor de jaren beschikbaar gesteld. We willen dat natuurlijk graag verlengen. En we willen dat in andere gebieden ook faciliteren. En dan zoeken we echt naar gebieden waar het kan. Nou is zeekraal eigenlijk de goedkoopste groente van Nederland. Want ja, het groeit dus gewoon overal. Je hoeft er heel weinig voor te doen. Nou ja, plukken dus. Even in water houden. En dan gaan we eten. En dan proef je Zeeland. De dag begon met mooie opklaringen, maar in de middag kwamen met de zuidwestenwind ook wolken en een paar buien mee. Het werd 17 tot 19 graden. Morgenochtend bewolkt met af en toe regen en in de middag en avond vallen opnieuw buien. Het blijft ook fris. Dit was Zeeland Nu. Een fijne avond gewenst en ook alvast een heel goed weekend.